Goed, we gaan overschakelen naar de publieksjury voor de eerste getalletjes. Christine Vink zit daar als voorzitter. Ik wilde graag voor jou de punten. Goed, Henny. Gilbert O'Sullivan, 38 punten. Whitney Houston, 43. Al Jarreau, 42. Janis Joplin, 38. Shaken Stevens, 40. Elaine Page en Barbara Dixon, 39. Barry Kipp, 46. Frank Sinatra, 46. Cheryl Barnes, 38. En Tom Jones, 48. Dat houdt in dat op dit moment bovenaan staat Tom Jones. Dan gaan we over naar de tv-regisseurs en daar zit Guus Verstraeten. Ja, Henny, daar de komen puntjes. Ze. Daar komen ze, ja. Gilbert O'Sullivan, 33 punten. Whitney Houston, 40. Al Jarreau, 35. Janis Joplin, 35. Shaking Stevens, 36. Elaine Page, Barbara Dixon, 41. Barry Gibb, 34. Frank Sinatra, 38. Cheryl Barnes, 42. Tom Jones, 34. Dankjewel, Guus. En dat houdt in dat op dit ogenblik bovenaan staat Whitney Houston. Het begint al spannend te worden. Van de televisieregisseurs gaan we over naar de discjockeys. Daar zit Anne van Egmond. Goedenavond, Aalsmeer. Zo gaat dat. Ja, ja, ja. Ja. Daar komt ons definitieve punten totaal. Gilbert O'Sullivan, 33. Whitney Houston, 41. Al Jarreau, 38. Janis Joplin, 36. Shaken Stevens, 30. Elaine Page, Barbara Dixon, 36. Barry Gibb, 37. Frank Sinatra, 47. Cheryl Barnes, 38. En Tom Jones, 38. Ja, dankjewel Anne van Egmond. En dat houdt in dat Frank Sinatra nog steeds bovenaan staat. Op de voet gevolgd door Tom Jones, wie heel hoog staat. En Whitney Houston, inderdaad. Dan gaan we overschakelen naar de tv-journalisten. Waar ik aan Jacques wil vragen of hij misschien in de war is geraakt vanavond voor al dat talent. Ja, Henny, het was werkelijk een prachtige avond. Hebben we gehad. They have werkelijk a wonderful costumes. Ik heb zo'n goede, verrukkelijke act gezien. En ook de presentator heeft het zo verschrikkelijk goed gedaan. Dat ik altijd wil zeggen tegen jou. Henny, doorgaan. Vooral doorgaan. Jacques D'Angona, die zoveel keren in de jury heeft gezeten... dat niet meer weten wie nou wie is precies, hè? Oké, Jacques, ga je gang. Nou, over naar de ernst van de avond... En dan komen de puntjes van de journalisten. En dat zijn voor Gilbert O'Sullivan, 41. Whitney Houston, 32. Al Jarreau, 37. Janis Joplin, 37. Shaken Stevens, 34. Elaine Page en Barbara Dixon, 29. Barry Gibb, 38. Voor Frank Sinatra. Kennelijk is dat onze nummer 1. Frank Sinatra, 47. Ja. Voor Cheryl Barnes, 36 punten. En tenslotte voor Tom Jones, 41. Dankjewel, Jacques. Nou, dat roep jij wel. Maar op het ogenblik 178 en 161. Dan heb ik het over Tom Jones en Frank Sinatra. Dus nog steeds bovenaan. Frank Sinatra, op de voet gevolgd door Tom Jones. Jongens, wat spannend. We gaan overschakelen naar de platenproducer. En wie zit daar? Hans van Eyck. Hallo Hans. Hallo. Nou, daar gaan we. Gilbert O'Sullivan, 35 punten. We gaven Whitney Houston, 27. Al Jarreau, 30 punten. Janis Joplin, 40. Shaking Stevens, 39. Elaine Page, Barbara Dixon, 39. Barry Gibb, 24.
Frank Sinatra, 48. Cheryl Barnes, 40. En Tom Jones, 36 punten. Dankjewel, Hans van Eyck. Tom Jones, 197 en 225 voor Frank Sinatra. En daar zitten nog Ellen Page en Barbara Dix die erg hoog zijn. En dat is het dan wel zo'n beetje. En de rest gaat een beetje gelijk op. Frank Sinatra nog steeds bovenaan. Jongens. Dan krijgen we nu als laatste de theaterbureaus. En daar zit Pim Terlinde van Interlinde Management. Dankjewel, Henny. Gilbert O'Sullivan, 30 punten. Whitney Houston, 35. El Giro, 33 punten. Janis Joplin, 34. Shaken Stevens, 30. Elaine Page en Barbara Dixon, 43. Barry Gibb, 33. Frank Sinatra, 40. Cheryl Barnes, ook 40. En als laatste Tom Jones met 35 punten. Dankjewel, Pim. Dat houdt in dat de winnaar 1986-87 is geworden, Frank Sinatra. Zo. Wat kan je zeggen, hè? Ja, ongelooflijk. Ja, als we praten over een soundmixer, dan heb ik toch hier wel een soundmixer naast staan. En net als bij het Songfestival en net als bij de echte soundmixshow, wil ik jou vragen om nog een keer het mooie liedje te zingen. De winnaar van 1986-87, Frank Sinatra. Ja.